Ik ben schilder. Je bent schilder. Kunstschilder. Van mensen die dus niks doen, maar wel veel pret hebben. Oh, nee joh, leuk. Leuk hoor. Ja. En hiervoor ook. Ja. Nu staan er 2 aan. Ik weet niet of het te veel is. Dit is nou allemaal voorwerk wat ik nu doe. Dus je moet een beetje zoeken. Wat ik leuk vind is kijken hoe mensen zich reageren. Net zoals deze mensen die dus meerijden in een koetsachtig iets, hè, of zoiets. En grote pret hebben. Het zijn gewone mensen. Ze hebben wel een pak aan, maar ja, ze genieten. Dat is hier achter bij de HEMA, daarachter. En dat is hetzelfde straatje met dit. Dat zie je niet meer, dat is nou dicht getimmerd. Nou, je had achter die Siciliastraat, daar had je dus een wijk. Ja, dat was gewoon een beetje achterbuurt. Maar ik vond het fantastisch. Daar maakte ik zo'n etsen van later. Van mensen die daar buiten zaten. Niemand die buiten zat. Behalve daar in de achterbuurt zaten ze allemaal buiten in de zon. Kan die af? Het zijn prachtig gemaakte poppen. Dat harde glimmende op die lichamen, een uitdaging om dat te maken. Het mooiste moment is als hij die deksel heeft verwijderd. Dat is het mooiste moment, dacht ik. Daar ga ik een schilderij van maken. Naar mijn gevoel is het een Leidse dame. Ja, het hield je wel bezig als kind hoor, dit. Is dat het nou, de hel? Alles wat je dus hoorde op school en in de kerk, dat zat heel dichtbij, bij dit gruwelijke toestand. Die lach en alles, prachtig van die mensen. Je ziet ook weer hoe ontzettend mooi het geschilderd is. Het volk is natuurlijk leuk, die doen dingen die wij niet doen. En dat vind ik zelf ook interessant, het volk.
Dit is gewoon verveling. Je hebt wat te doen. Nu vangt vliegen op en doet ze in een potje. Ja, ze regelen het samen. Hè. Ze zijn bezig. Alle twee leuk bezig. Vliegen doodslaan en in een potje doen. En dan kijken ze hebben niet echt contact, het is niet gezellig. Ze praten niet met elkaar. Ze doen samen iets macabers. En dan zijn die gezichten nog redelijk normaal, hoewel van hem, maar zij is toch, er zit ook wel dreiging in haar gezicht. En samen zijn ze iets engs aan het doen. Je had toen Rex Theater, hè? Hier in de Haarlemstraat. Dat is een theater met een beetje soft pornofilms. Ik ga een keer kijken dat iemand naar die plaatjes kijkt. Wat ik haast niet durfde, eerlijk gezegd. Maar ik dacht, ik maak daar zo'n hele, beetje droevige toestand van. Zo'n vrouw die de hele dag daar met die kaartjes moet ontvangen. Treurigheid is dit, hè? Prachtig. Met 3 oktober, heel lang geleden. Dan is het heel druk bij de Febo. Ze rookt een sigaret, ze steekt hem hier aan. Zie je dat? De aanstekertje daar. Ik vind eigenlijk de gewone types zijn reuze interessant, hè? Vind ik. Maar ja, dit is. Ja, ze uiten zich meer. Ze durven meer te zeggen. Zou ze niet zo op de vlakte, begrijp je? Hop. De gepijnigde schilder is dit. En ik ben een schilder, dan ben je helemaal betrokken bij wat je doet. Heel dicht zit je erop. En je komt allemaal problemen tegen. Dat gaat niet goed, dat gaat niet goed. En je bent voortdurend aan het verbeteren. Voortdurend. We zijn bij toeval zijn we elkaar tegengekomen. Kijk, toen was hij net met de omslag bezig. Dat heeft hij helemaal, zeg maar, heel erg losjes erop. Vind ik ook heel mooi, deze. Want hij was gewoon heel erg zoekend. En hij permitteerde zichzelf de vrijheid om daarmee te experimenteren. Hij is natuurlijk gescheiden, ik zelf ook. En in die tijd gebeurde dat veel. En, ja. Een liefdespaar, zo heet het schilderij ook. En ik ben echt vergroeid met dit schilderij en dit verhaal. En aan de ene kant zei hij, ze zijn dromerig, ze beleven de liefde voor elkaar. Maar aan de andere kant heeft hij zijn ogen open,
kijkt afstandelijk, niet naar haar, praat ook niet naar haar. Ik ben eigenlijk eenzaam. Ik ben blij dat ik met haar ben. Het is mooi, maar ik ben er ook niet helemaal. Ik denk ook aan andere dingen. Ik weet niet of ik wel van je hou. Een fascinatie voor het gewone leven, dat deel ik. Vind ik ook prachtig om naar te kijken. Maar er zit ook altijd iets bijzonders bij. Iets intrigerends, iets lugubers. Als er wordt gezien wat ik bedoel met dit, hè, dan ben ik heel erg blij. Ik denk, god ja, er is iemand die het ziet. Ja. Hij woont in de Haarlemmerstraat, hij houdt van de mensen van de Haarlemmerstraat, hij kijkt ernaar, maar hij bent een stap achteruit. Er zit ook iets dreigends in. Dus in die relatie naar zijn object ervaart hij toch gevoelens die tegen angst aan zitten of wantrouwen. Voor hetzelfde geld slaan ze je zo op je hoofd. Ja, die roze boom. Ik wil graag ondershand deze keer. Nee joh. Oh nee. Nee. Als het expres doet is niet erg, maar dat je het zo opvallend doet is wel heel erg. Heb je die ook in wit, deze? Ja. Ja toch? Ja, ja. Hey! Ja.